Dit hier bestiert vooral uit muziekmeidjen en het bouwen onder de naam Puri met bijgelijks videoclips. Maar zonder corona hier 2020 er heel oorzitjoen voor de snitser. Ik heb altijd zeg maar een paar dromen gehad waar ik dan wou gaan draaien, zeg maar. En Tomorrowland bijvoorbeeld was een van die dingen. En dan zou ik dit jaar dan eindelijk staan en dan gebeurt net zoiets, weet je wel. Dus dat was wel jammer, maar gelukkig is het gewoon verplaatst, weet je, naar 2021. Dus als het goed is, kunnen we dit jaar gewoon weer lekker shows gaan doen. Ik ben ook niet de enige die de dupe is van dit hele gebeuren natuurlijk. Weet je, iedereen heeft er last van. Het is gewoon vervelend, maar je moet gewoon roeien met de riemen die je hebt eigenlijk, man. En zelfs al waren de grootste shows van zijn leven annuleren, Puri hier toch een geweldig hier. In Indië, het battleland voor zijn ouders, is zijn noemer Nagin meer dan een kwart miljard keer pensioen. En op het platform TikTok binnen er miljoenen dansfilmpjes maken met Conjo. Een noemer together met de grote Amerikaanse rapper. Bij elkaar binnen die filmpjes honderden miljoenen keer pensioen. Right, love, drill, splash. Come take a lick on the lolly. Eigenlijk wordt het elk jaar alleen maar beter natuurlijk. Dus zeker, dit jaar was wel een van de hoogtepunten. Natuurlijk ook met Jason Derulo die een remix heeft gemaakt met Conjo. Dus ja man, dat was zeker wel een mooi hoogtepunt. Voor de rest ook veel leuke hoogtepunten natuurlijk. Gewoon qua muzikale ontwikkeling en familieband versterken ook natuurlijk door het coronavirus en zo. Maar daar ben ik gewoon dankbaar voor. Wilst zit er hier in Nederland net stil. Dit moet zijn nieuwe hit worden. Vandaag schieten we een clip van een nieuwe single van mij, Cola. Samen met DJ Punish, ook uit Sneek, Friesland. En Papi Mikey Dinero. En voor het eerst ook een primeurtje eigenlijk hebben we een danseres uit Colombia toegevoegd aan de track. Mijn muziek wordt gewoon veel opgepakt door dansers en danseressen wereldwijd. Dus we dachten van, hoe tof zou het zijn om echt samen te werken met dansers en danseressen. Aangezien toch dat al blijkbaar de vibe was. En nou is de hoop dat er dit nummer zo gauw als mogelijk weer voor een echt publiek spelen kan. En dat kan al vrij gauw wezen. Ik kreeg toevallig gisteren een bericht of ik misschien niet een maand naar Mauritius zou willen. Dan 2 weken quarantaine en dan 2 weken lang shows doen. En dat zou dan eind december zijn. Dus ik ben daar nog een beetje aan het over nadenken. Maar als ik zo naar buiten kijk hier, denk ik van... het zou wel even lekker zijn, even de zon pakken, weet je. Maar eigenlijk eind december, dan staat er weer een eerste show gepland dan in het buitenland. Maar ik weet nog niet eerlijk gezegd of ik het ga doen, weet je. Het is wel 2 weken lang alleen in een hotelkamer en dan... Ja, we gaan het gewoon zien, weet je.